Televidente bom menino auto dice el time out. Estaba en time out, nosotros papi de un evento, que lo veio um lugar para promover viajar aqui na Aruba. Evento, também tem um evento no caminho com dois times, de 6 contra 6, um evento para o outro, é uma wandelvoetbal. Não quero poder correr, cana poder ficar tranquilo, wandelvoetbal. É outro lugar no centro do bairro do Brasil. Nós invitaram para a aula o senhor Leo de Hertog, é motor traz de atividade aqui não, com outro lugar dia domingo or, 9 da manhã no centro do bairro do Brasil. Nós temos um time out, corre que se aqui nós vem back, nós estamos conversando com o senhor de Hertog. Televidente, dank je para cada com nós. Nós estamos com o senhor Leo de Hertog, que ele vai organizar o domingo na Centro do Bairro do Brasil. Aqui para um terreno por céu de erva artificial. Vale a pena. Een mooi stuk veld hebben we daar. Ja, ja. Bij Centro do Bairro do Brasil. Ja. Hoe gaan jullie spelen? De hele veld? Of? Nee, ja, we spelen op het kunstgrasveld. Hoe groot is die? Het kunstgrasveld is ongeveer 20 bij 40 meter. 20 bij 40. De hele veld gaan jullie gebruiken? Ja, ja. 6 tegen 6? 6 tegen 6, ja. 5 veldspelers en een keeper. Wat zijn de regels? De regels zijn zeg maar ongeveer hetzelfde als bij het gewone voetbal. Alleen je mag niet rennen. Dus, je moet lopen? Ja, je moet lopen. Snel wandelen is gepermitteerd? Nee, lopen. Snel wandelen? Nee, lopen. Gewoon. Ik heb, kijk, elke zomer wordt er altijd iets voor kinderen georganiseerd. Zomerkampen, voetbalkampen, allerlei dingen. En ik dacht toen op een gegeven moment, ja, maar we hebben ook ouderen en ouderen willen ook wat doen. Speciaal voor 60 plus is dit, hè? Dit is speciaal 60 plus. Je weet, voetbal komt uit Engeland, dus ook het walking voetbal is ontstaan in Engeland. Oh. Hebben ze sleeping voetbal ook? Nee, nog niet. Nog niet. Dat zou wij daaraan meedoen. Ja. Dat is mooi. Ja. En dus vandaar dat we zijn maar het is qua regels is het ongeveer hetzelfde, alleen er is natuurlijk op een klein veld er is geen buitenspel. Geen buitenspel? Geen buitenspel. Je moet iemand altijd achter blijven houden? Ja, daar moet je rekening mee houden, maar goed, op een klein veld is dat wat makkelijker. Verder is er slidings en lichamelijk contact ook niet toegestaan. Het is, en natuurlijk de belangrijkste regel is, als jij rent met de bal of zonder bal, dan krijg je een vrije trap tegen. Oh. Dus het lijkt wel fantastisch. Ja. Ik wil graag zien dit. Ik heb dus, ik dacht nou, dat is iets, gaan we proberen gewoon. En de enthousiasme is groot. Ik heb de hoofdklasse van de Division Honor hebben een mailtje gestuurd. En nou, we hebben in ieder geval van Roma en Inter hebben dus in ieder geval 2 teams. Er doet een team mee van Kiberhatje. Mooi. Ja. Mooi. Ja, mooi. Dat is leuk. Dat is leuk. Dat is echt leuk. Met de vrijwilligers, een aantal mannen die daar dus spelen. En verder zijn er nog gewoon mensen, zeg maar, die zelf zeggen, hey, ik wil wel meedoen. Nou, dan kunnen ze contact opnemen of gewoon daar naartoe komen. Met wie moeten ze contact opnemen? Met jou? Met mij, ja. Op welke telefoon? 592-7382. Goed. Zijn er kosten hier aan verbonden? Nee, er zijn geen kosten aan verbonden. Gewoon met gewone cats? Er zijn speciale kunstgrasschoenen natuurlijk, maar een heleboel mensen hebben dat natuurlijk niet. Dus je kan dus ook met een gewone voetbalschoen of met een cats. Oké. Met cats vind ik het leuker. Ja, is het... je loopt makkelijker. Dat loopt iets makkelijker op het kunstgras. Wat voor bal ga je gebruiken? Gewoon normale bal. Ja, die van de World Cup? Als je die krijgt? Bazooka? Ja, die hebben we nog niet. Nee. Dus, als je die kan krijgen, dan zou het ideaal wezen, joh. Ja. En hoe zijn de reacties van de mensen? Verschillend. Sommige mensen zeggen, ja, idioot, want zolang ik nog kan rennen, dan ren ik. Maar ik neem als voorbeeld, ik weet niet of dat goed is, maar ik neem bijvoorbeeld Edwin Dirks. Ik heb lang zelf ook met hem gevoetbald. En ja, maar hij voetbalt niet meer. Maar dit is iets wat hij... Ik heb zaterdag met hem op. Dat wil hij wel doen. Great. Dus zo zijn er meer. Oh, ik zou je vertellen. Ik heb vroeger natuurlijk voor RCA gevoetbald. En het team waar ik in 1978 mee voetbalde, die komt nu spelen tegen Roma.
Oh, fantastisch, joh. Televidente, que nós vamos um time-out com a dica de que nós vamos back, nós conversando mais com o senhor Leo de Hartog, ele é tremendo wandelvoetbal, que eu tenho um lugar de domingo hoje na centro de Barrio Brasil. Televidente, dank voor de ons met de senhor Leo de Hartog, die wandelvoetbal. Hoe laat begint dit? Het begint om 9 uur. 9 uur? 9 uur is de eerste wedstrijd. Ja. Ze moeten allemaal daar melden, bij het veld. Brazil. Ja. Het is iets groter dan de Cruijffveld, hè? Ja, het is nou, zeg maar dezelfde afmeting als het Cruijffkoord. Ja? Alleen het Cruijffkoord heeft dus de boarding die gebruikt wordt. En hier is er dus een lijn. En dus je hebt hier ook uitbal. Dus hoe wordt die uitbal genomen, met de voet? Met de voet. Oké. Ja. Het gaat in de richting dan van zaalvoetbal? Van zaalvoetbal. Dus, ja. Oké, fantastisch. Wandelend zaalvoetbal. De referees, heb je? Ja, ik heb de AVB gebeld en die zou contact hebben en we krijgen een referee van de AVB. Dat is leuk. Dat is leuk. Ja. Dit is mooi hoor, want dit is gewoon weg. Think out of the box. Ja, en ik ben dus coördinator van het bewegen in de barrio. En we hebben dus Bo Barrio erbij betrokken. Gewoon om te zeggen van, ja, wat kunnen we doen voor de ouderen die eigenlijk gestopt zijn met voetbal. Maar toch wel weer willen voetballen. En ik merk het zelf. Ik voetbal er nog bij Mercurius. Maar ja, als je speelt tegen jongens van 30, 35, dan... Groot verschil, hè? Groot verschil. Ja. Het gaat veel te snel. Uit hoeveel spelers bestaat een team? Het team bestaat dus uit 6 spelers, maar... 6 spelers op het veld? Op het veld. Je kan aanvullen tot 10, 12 desnoods. En er is onbeperkt wisselen. Dus je mag onbeperkt dus elke team die heeft een DT ook bij. Die moet ook een DT hebben. Ja, want ze moeten beslissen. We moeten natuurlijk kijken welk systeem er gespeeld wordt. Okay. Ja. Dat is begrijpelijk. Is begrijpelijk. Ja. En de doelen? Dat zijn dezelfde doelen. Ik dacht, als ik het goed heb, is het de zaalvoetbaldoelen. Dezelfde afmeting als de zaalvoetbaldoelen die daar staan. Dus kleine keeper is ook genoeg? Ik geloof dat het doel 2 meter hoog is, dus er is... nee, maar je een grote keeper hebben. Oh nee, dan moeten we een grote keeper. Ja, zeker weten, joh. Zeker weten. Hoe lang duurt een wedstrijd? 2 maal 15 minuten. Alleen maar? Ja, we kunnen dat besluiten. Het hangt een beetje af van... kijk, het is natuurlijk niet geweldig inspannend, maar het hangt een beetje van het aantal deelnemers. Ja. We hebben het een beetje opengelaten. Het is een try-out, even kijken. En misschien kunnen we dan op den duur zeggen van oké, we gaan het 1 keer in de maand op zondag daar doen. Gewoon correct. Het zou leuk zijn. Ja. Vooral voor die genre van 60-plussers, die niet meer voetbalt. Dus. Nee. Dus dit zou leuk wezen. En ik zat bijvoorbeeld te denken aan de grote groep mensen van OPPA. En daar zijn 1500 leden of 1600 leden. Nou, daar moeten toch mensen tussen zitten die nog wel een balletje willen trappen. Maar niet meer... de kans krijgt? Nee, niet meer de kans, omdat het allemaal te snel gaat tegenwoordig. Zelfs als je dus tegen VDVTA 50 plus gaat, dan gaat het veel te snel allemaal. Wat is dit geboren in Engeland? In de bakermat van het voetbal in Engeland. Engeland? Ja. Oh. Hebben ze dit in Nederland ook gedaan? Ja, in Nederland hebben ze, het is een beetje overgewaaid in Nederland. En in Nederland is het leuke dat ze bij veel profclubs dit nu invoeren. Dat dus de oude profs, die vroeger dus speelden, Feyenoord doet het, ADO doet het, Sparta doet het. Dus het zijn profclubs die dit soort dingen ook organiseren. Dat is leuk. Ja. Je krijgt ook een hechtere band met de oudere supporters en de oudere spelers. Ja. Zeker weten, ja. Zie jij misschien een competitie hieruit komen? Nou, niet zozeer een competitie, als wel dat je zegt van... 1 keer per maand zoiets? 1 keer per maand doen we het. En het is ook meer zeg maar, ook socializen. Je ziet ineens weer iemand van, die heb ik zo lang niet gezien en die voetbalt nog steeds. Je hebt 2 koorts hier op Aruba. Die van Cruijff in Noord en nou deze. En je zou eventueel, maar dat weet ik niet, omdat er is ook zo'nzelfde mooi koord bij International School. Die heeft ook een mooi kunstgrasveld. Ja. Wow. Televidente, reservaggio domingo. No vorremmo in centro di Barrio Brasil ripan un terreno di erba artificiale chorang. Tabait in zal wandelvoetbal tabait in. Começa no bor.
de 6 contra 6, dan team mag die 10, 12 jogador, vou marcar cambiar quanto porque dus dan se você cansa me, vai pôr nem gai para nem para falar em papo de viajar, te permite de virar algo bonito, por sobre não todo mundo tem a oportunidade de beginnen cair no futebol, que quizás por motivo de idade ou não, move mais tanto maneira antes, então não podemos com muito de ferveta de caso aqui não tem bom chance ainda para mostrar o que você o que mais você mostrar com duro para chutar ainda, com perfeito para chutar ainda, porque o corrimento não vai ter muito, depois cai, depois cai que ele parava, mas corre para cuidar, botar a catch. Hey, succes komende zondag, joh. Ja. Dit lijkt me een zeer leuk idee. Oké, dank je. Succes met dit. Thank you.